sweet, neat, all complete. She's the kind of girl I love. She's small, tall, that ain't all. True as the stars above. She's a real sweet gal with a tailor-made smile. For a tailor-made kiss, I'd walk a mile. Listen here, boy, if you can meet, take a tailor-made woman there, heart. Het is enorm plezierig om hier te mogen dansen. Het is mij zelfs een zeer genoegen dat ik werd meegevraagd naar Nederland voor in de voorstellingen mee te doen. Ik moet zeggen, bij mij is het amper het tweede jaar dat ik deelneem aan de voorstellingen. En een enorme goede samenwerking. Wij worden enorm goed onthaald door de Nederlanders. Ik kan maar één woord zeggen, het is prachtig. Zie je voor jezelf een toekomst in de danswereld? Moeilijk te zeggen eigenlijk. Tot vorig jaar had ik gezegd van niet, maar dit jaar heb ik enkele aanbiedingen gekregen, niet alleen in de danswereld, maar ook anderzijds. En het zal enkel bij een hobby blijven, maar al wat ik kan aanvaarden, zal ik wel aanvaarden. Maar ik dacht dat Steven afgestudeerd was. Die is toch 8 jaar in Linz geweest? Ja, aan het gymnastiek. Het gymnasium. En nu gaat hij naar zo'n, ik weet niet hoe je dat noemt, een soort hogeschool. Zeker een school die op het Hoge Berg staat. Oh, ja. Een hoge bergschool. Ja. Wel, dat moet veel geld kosten. Ja. Dat zou wel eens kunnen zijn. En die is er niet vanaf te brengen, de steefkop.
Even mijn heer doet de bewegenis om zijn slaapmuts niet mee te dragen. Waarmee iedereen hem uitlacht. De veldwacht. Ja? Ben je bang dat hij je komt arresteren misschien? Dat zou wel eens kunnen zijn. Mij arresteren? Ik ben de eerlijkste boer van het hele dorp. Wat wil je, Jobs? Omdat jij de burgemeester bent, moet je voor Stefan Scheichelreuter, die vandaag met de postkoets meegaat, een paspoort ondertekenen. Ondertekenen? En dat ding hier bij me. Ondertekenen? Ja, met je naam. Ja. En ik heb er maar een uur de tijd voor? Juist, andersom. Oh. Dan zul je me toch eens moeten voorlezen wat er allemaal in staat. Want ik als burgemeester, ik moet toch weten wat ik onderteken. Kom, we gaan er een borreltje op drinken. Dat zou wel eens kunnen zijn. Ja, vandaag zal dat eens niet kunnen zijn. Gijs, hoe was de voorstelling? Leuk. Ben je nu klaar met de voorstelling? Ja, want nu een derde bedrijf en een derde bedrijf moeten we niks meer doen. We moeten nog goed Dus jullie opleiden. zijn klaar? Ja, vind je jammer of niet? Ja, want het derde bedrijf is leuk. Ja? En jij, wat vond je van de voorstelling? Nou, het derde bedrijf vind ik het grappigste. Daar komen allemaal grappen in. Het tweede bedrijf vind ik mooi decor. En vind je het jammer dat je met het derde bedrijf mee moet doen? Past wel. Ja? En jij, moest je meezingen of niet? Nee, ik moest gewoon een beetje figuranten. En ik moest bij de poppenkast en de draaimolen en ik vond het best wel leuk. En ik vond het derde bedrijf ook heel leuk met grapjes, maar het tweede vind ik ook wel leuk met die... als die moeder van Heinle vraagt om een vader en dat hij altijd bier uitprotst. Ja? Vind je dat het leukste moment? En wat is er nog meer voor leuks? Ja, bij het derde dan gaan ze, die weten niet wat hygiënisch is en dan zeggen ze hygiënisch en zo. Dat is wel grappig. En wat vind je van de muziek? Mooi. Ja? En ga je nog mee te zingen dan? Ja, soms zing ik wel mee hoor. Ja? Ja, de woorden die ik ken. Wordt bekend. Dan zing je toch mee stiekem. Ja? Wil je de volgende keer weer meedoen? Ja, dat weet ik niet. Het ligt allemaal voorop. Het is goed. Soms wel wat probleem met de klank van de solisten en soms van het koor, dat ik ze niet voldoende hoor. Dat orkest speelt plots op mij Ja. en dan is er soms een keer een kleine decalage qua contact, maar anders heel tevreden. Hoe zijn de reacties van het publiek? Goed. Ze lachen met de cues en met hetgeen waar moet gelachen worden, waar men kan lachen. Hè. Ja, wordt goed gereageerd. Vooral, er is niet zoveel publiek vandaag. Vandaar dus... Ja. Maar, klopt. U bent tevreden? Ja, ik ben heel tevreden. Ja. Tijd om even een sigaretje te roken. En eventjes te relaxeren. Absoluut. Wat ben je in het dagelijks leven? In het dagelijks leven ben ik dus beroepsmuzikant. Ik ben in België dus een soliste in het Nationaal Orkest van België. Dat is dus in Brussel gesitueerd, dus ik ga elke dag werken in het orkest in Brussel. Wat vind je van de samenwerking met de Nederlanders nu? Dat vind ik eigenlijk heel plezant, omdat de Nederlanders die werken eigenlijk, volgens mij gezien dan, eigenlijk heel professioneel. Die hebben een eigen mening over hoe het moet zijn en dat vind ik wel echt heel plezant. Die werken echt heel professioneel, niet echt als amateurs, maar ja, echt heel plezant. Ja. Heb je al vaker in deze samenstelling gespeeld? Het is nu de tweede productie die ik speel. Voor de zomer? Voor de zomer, ja. Wat vind je van de muziek van Leo Val? Of in het bijzonder Dirk Fidele Bauer? Het is heel plezant. Het is trouwens heel goed opgebouwd, ook met de zangers hier. Die zijn dus allemaal amateurs, maar die doen het echt prima. Heel leuk, ja. Wat vind je van de dirigent? Ja, valt wel goed mee. Ja? En de regisseuse? Ja, prima. Schitterend. Die weet hoe het moet. Heel tof. Ja.
Roman legs, yes, Roman. Vader, jij. Wees welkom, lieve vader. Wees